Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een like. Ik heb een leuk commentaar gelezen. Nou ja, leuk. Het was een interessant commentaar. Er was iemand die aangaf, goh, je hebt eigenlijk nog niet besproken wat er zou gebeuren als Rusland verliest en Poetin het veld moet ruimen. Nou, dan zijn dat twee losse dingen. Maar ik vind een hele goede opmerking, daar wil ik graag op ingaan. Een van de dingen is, als Rusland verliest, als Rusland moet zeggen van nou, oké, we houden het militair en economisch gezien niet langer vol. Wij gaan, net zoals we toen de tijd in Afghanistan, wij gaan ons toch terugtrekken op eigen land, want het is het niet meer waard. Dan is het niet gezegd dat Poetin dus zijn plek zal verliezen. Poetin is al 25 jaar zeer machtig. En wie moet hem dan weghalen? Wie durft het aan om Poetin aan te pakken? Dus het is maar de vraag of die angst, die Poetin zelf ook zal hebben, of die terecht is. Poetin heeft een zekere wreedheid in zich en er zijn genoeg mensen uit hoge ramen gevallen om iedereen toch behoorlijk angstig te houden. Nou, dus dat is één punt. Het hoeft niet zo te zijn dat er een verandering van de leiding komt. Maar stel je voor dat Poetin wel vervangen wordt. Of omdat hij door natuurlijke redenen wegvalt, of omdat hij een loodvergiftiging heeft. Maar Poetin valt weg, of letterlijk uit een hoog raam valt. Wat dan? Nou, dan is het dus mogelijk dat er iemand zegt, oh, dan ben ik de leider. Maar die persoon, die zal dan wel een heleboel mensen om zich heen moeten hebben die vertrouwt. Want als er iemand zegt, ja, ik ben de leider, en die pakt zomaar de leiding, en er is een ander die zegt van, ja, ben jij besodemieterd? Ik ga niet achter jou aanlopen, ik heb jou nog gekend toen je in je luiers liep. Ja, dan heb je dus grote kans dat daar een letterlijke machtsstrijd ontstaat. En die kan je alleen maar winnen als je heel veel vrienden hebt. En Poetin heeft er de laatste 25 jaar voor gezorgd dat hij alleen maar vriendjes heeft, maar dat de rest onderling elkaar maar niet zomaar kan vertrouwen. Als jij in vertrouwen iets hebt gezegd tegen een ander en die ander heeft jou verraden, dan ga jij een hoog raam uit. Dus in die zin is het maar de vraag of er veel mensen zijn die kunnen vertrouwen op eigenlijk de trouw van mensen om hem heen. En ik verwacht dat dat niet zo is. Dus stel je voor dat Poetin wegvalt, dan zal er een strijd gaan ontstaan. En dan zullen die kandidaten in die strijd, en we hebben het niet over een democratische strijd, we hebben het over een letterlijke strijd. Die strijd, die kandidaten, die zullen moeten kijken op welke manier kan ik dit winnen. Kan ik dit winnen door gigantisch wreed te zijn? Heb ik genoeg mensen om mij heen die crimineel genoeg zijn om gewoon overal doden tot gevolg te laten zijn? Of ga ik het anders doen en beloof ik de wereld aan de Russen? Beloof ik ze ziekenhuizen, scholen, prachtige wegen, hele rijkdom, een beetje Trumpachtig. Beloof alles. En leven niks, maar goed, dat is het laatste. Maar beloof alles. Dat zou wel zo kunnen zijn dat je dan het volk achter je krijgt. En als jij het volk achter je hebt, dan is het nog niet direct dat je dan machtig bent, maar het zorgt er wel voor dat anderen toch wel wat voorzichtiger gaan zijn, want die wonen ook ergens. En dus dat is dan ook weer zo'n punt van oké, het volk heeft wel een zekere macht. Dat hebben we gezien met de Bolsjewieken. Die hebben natuurlijk dankzij het volk hebben ze die oorlog in de tijd gewonnen. En uiteindelijk begon de Sovjet-Unie. En dat is ook niet makkelijk geweest, maar het was wel een breed gedragen beweging die uiteindelijk gewonnen heeft. Dat die ook gigantisch wreed waren, dat is Rusland eigen. Er komt geen democratie in Rusland. Op geen mogelijkheid, want die hebben ze nog nooit gekend. Ze hebben de tsaren gekend, ze hebben de Sovjet-dictators gekend en ze hebben Poetin gekend. En daar komt het eigenlijk op neer. De enige keer dat ze iets van een democratie hadden, is het ze niet goed bevallen, want eigenlijk kwam die democratie op een moment dat de economie heel zwak was en dat heeft een slechte smaak achtergelaten. Dus er komt geen democratie in Rusland, er komt een ander. En die ander, die zal iets moeten doen. En die zal dus iets moeten gaan beloven. En kijken of die iets kan waarmaken. Maar dat beloven, dat zal waarschijnlijk toch eerder intern zijn dan extern. Want hoe fijn vind je het dat Rusland iets gaat veroveren terwijl jij zelf bijna omkomt van de honger? Dat je merkt van ik kan in de winkel weinig kopen en ik zie gewoon dat mijn inkomen steeds verder achteruit gaat. Hoe belangrijk vind je het dan dat
Oekraïne overwonnen wordt. Nou, dat vind je totaal niet belangrijk. Dan wil je wel hebben dat je kinderen naar een goede school kunnen gaan en dat de verwarming werkt en dat soort zaken. Dus ik verwacht dat als er een nieuwe leider in Rusland komt, dat die zich zal richten op het interne verhaal. En vooralsnog niet gaat zeggen van, oh, we gaan ergens een buitenlands avontuur aan. Voor Poetin is dat buitenlandse avontuur wel ontzettend belangrijk. Want die moet zich daarop richten. Want Poetin kan niet wijzen op, oh, hoe fantastisch is het in Rusland zelf gegaan. Dus Poetin zal altijd zeggen, nee, we moeten een strijd hebben. Dus Poetin is voor de oorlog. Het zal ook heel moeilijk zijn voor Poetin om concessies te doen. Want hij heeft beloofd, oh, ik ga die oorlog gigantisch winnen. Dus vandaar dat ik niet verwacht dat deze oorlog stopt. Deze video wordt gesponsord door Maarten Verheijen van Beurs.com. Maarten Verheijen publiceert al 25 jaar de meest gelezen wekelijkse nieuwsbrief voor beleggers in de lage landen. Zijn eigenzinnige analyses worden gelezen door maar liefst 64.000 beleggers. En deze beleggers werden een hele lange tijd geleden al een jaar op voorhand geïnformeerd over de naderende kredietcrisis. Ze kregen in 2013 het advies om bitcoin te kopen en toen deed bitcoin nog maar $100. Ze verdienden 831% aan een belegging in rhodium. Dus als jij die wekelijkse nieuwsbrief ook graag wil ontvangen, ga dan naar beurs.com en schrijf gratis in. Samen met die nieuwsbrief ontvang je ook gratis het e-book Eindspel van ons financiële systeem, het e-book De Slag om de Petrodollar en het pas verschenen rapport De beste belegging die je nu kan doen. Die oorlog kan eigenlijk bijna niet stoppen met Poetin aan het roer en concessies aan een Oekraïne. Dat kan Poetin in feite bijna niet aan. En vandaar dat ik hoop en verwacht dat Poetin toch binnenkort het veld gaat ruimen. Want dat zou vrede kunnen brengen.